Ja, ja, het is weer zover. Een nieuwe FIFA Mobile video. Ik vind ze echt superleuk. En ik vind het ook leuk om te zien dat de support op deze video's best wel goed is. Want ik, om eerlijk te zijn, niet verwacht toen ik begon met FIFA Mobile video's. Maar gelukkig is dat wel het geval, want dan kunnen we voorlopig lekker doorgaan met deze video's. En deze video gaat ook weer heel nice worden. Want ik ga mijn eerste vrijspelen. Of in ieder geval mijn eerste goede vrijspeler. Want je kan natuurlijk punten verdienen en met die punten kan je spelers kopen. En ik had al in een eerdere video gezegd dat ik Milner wou kopen en nog een centraal verdediger Cody. En daarvoor had ik 1000 punten nodig. Ik heb er momenteel 800. En als ik het goed heb uitgerekend, ga ik precies rond de 1000 krijgen en kan ik Cody kopen. Dat is heel nice. Daarnaast heb ik bij Sneeuwvlok ook nog een speler die kan vrijspelen. Maar dat gaat heel spannend worden. Want ik moet een minigame doen. En die minigame kost 2500. Als ik hem haal, krijg ik deze speler. Als ik hem niet haal, krijg ik hem niet. Dus, oh, dit gaat echt heel spannend worden. Ik hoop echt dat ik hem ga halen. Daarnaast gaan we ook nog, oh ja, wat we ook nog gaan halen. En wat ook super nice is, we gaan in versus aanval, in de visievoortgang, gaan we een nieuwe divisie halen. Namelijk legendarisch. Ik kom in de legendarische league. Daarna heb je legendarisch 2, dan legendarisch 1. En daarna kom je in de FIFA kampioen divisie. Dat is het hoogste wat je kan halen. Maar ik zit al gewoon bijna in legendarisch. Dat is echt insane. Dus dat gaan we ook nog halen. En als jullie er zin in hebben, smash dat duimpje omhoog. 2000 likes op deze FIFA Mobile video zou heel nice zijn als het gaat lukken. En abonneer natuurlijk. Blijf je op de hoogte van meer FIFA video's en voetbal gerelateerde content. Natuurlijk net zo leuk. Maar laten we maar beginnen met die vrijspelen die we hopelijk kunnen vrijspelen dus. Ik heb hier nog wat opdrachten die ik moet voltooien. Ik moet gewoon coins uitgeven en dan krijgen we zuurstokken erbij. Dus dat is niet zo heel moeilijk en dat gaan we doen. Hier zo. Hier kunnen we in principe wel even wat coins gaan uitgeven. Ik heb hier een upgrade, kost 50.000. Nou, ik moet in totaal 100.000 uitgeven, maar dan heb ik nu in ieder geval iets voltooid. Ik weet het leuk gemaakt. Ik heb hier bij de Fisher Rifles nog vet veel rewards. En dan krijgen we zo meteen ook weer extra, zeg maar, trainingsdingen erbij. Skill boosten, dat bedoel ik. En met die 200 skill boosten die ik nu krijg, denk ik dat ik misschien zo meteen wel weer een upgrade kan doen. We krijgen nog 400 edelstenen erbij. Ik heb zoveel rewards hier nog staan. En die had ik allemaal bewaard. Ik dacht, dat doe ik wel een keer in de video. Nou, nu komt het wel van pas. We krijgen hier nog... Hier, oh yo. We krijgen nog vet veel skill boosten en coins extra erbij. Niet normaal. Oh, dit gaat zo nice worden, al die rewards. Ik had er eenmaal, ik wist dat we veel zouden krijgen met zoveel. 400.000 coins, 50.000 trainings XP. Dus dan kunnen we bij de spelers omhoog trainen. Nog 250 skill boost erbij. Dus we gaan sowieso een paar skill boosts kunnen upgraden. 500 edelstenen in de pocket. Nog 500.000 coins. Als je gaat uitrekenen hoeveel ik nu aan spullen allemaal krijg, dan denk ik echt dat ik aan 100 euro aan spullen nu heb vrijgespeeld. Maar hiervoor heb ik ook bizar veel moeten spelen. Maar ik claim het nu allemaal in één keer. Maar we hebben nu 600 edelstenen. Die krijg ik bij de 700.000. Dus als we nu een potje winnen, dan speel ik die ook nog vrij. Maar eens kijken. Ja, ja, ja. Ik kan skill boosten upgraden. Hartstikke nice. En dan doe ik mijn linksachter en rechtsachter een rating omhoog. Dat is nice. En we zijn ook een niveautje omhoog. Nou ja, dat is altijd mooi meegenomen. Krijgen we mooi wat conditie erbij. Maar we hebben nog meer skill boosts die we kunnen upgraden. Voor Thiago Silva, dat ga ik niet doen. Want als ik die Cody vrij ga spelen, dan doe ik Thiago Silva uit mijn team. Deze ga ik wel upgraden, want hiermee wordt mijn spits weer een rating beter. En aangezien ik mijn spits voorlopig wel gehouden, dan ga ik deze mooi upgraden. Oh yo, wat een upgrade. Heb ik nu al 95 rating? Nee, dat nog niet. Maar ik heb al wel 94 rating. En volgens mij, de vorige video had ik 93. Dus dat is weer wat beter geworden. Oh ja, en wat ik ook nog heb. Ik speel natuurlijk gewoon de hele tijd met mijn clan of club. Speel ik natuurlijk zeg maar van die wedstrijden. Hoe heet dat precies? Zo'n toernooi heet dat. Competitie. Als je van die competitie speelt en je wint, krijg je punten. En met die punten kan je hier natuurlijk bij voordelen uitgeven. Ik heb er momenteel 100 en die gaan we ook uitgeven. Want dan krijg ik een algemene beoordeling erbij. Kaboom! En dan hebben we nu wel 95. Kunnen we ook nog teamgeest boosten? Ik heb er 25. Nee, dat kostte 35. Dus dat wordt hem net niet. Maar dan hebben we nu wel gewoon een 95 rated team. Met 24 teamgeest. Ziek! En het gaat nog beter worden. Het gaat nog beter worden. Want we gaan natuurlijk nu Cody vrij spelen. Want als het goed is, heb ik voldoende zuurstokken. Dat hoop ik dan maar, hè. Dat hoop ik dan maar. Eventjes checken. Dan moet ik er 200 hebben. In totaal. En dan gaan we eens kijken of dat ook het geval is. Hoeveel hebben we er nu? 150? Oh nee, dan komen we 50 tekort. Prank!
Nee, natuurlijk niet. Dit had ik al lang voorzien. Ik had het allemaal al voorzien dat we het niet genoeg zouden krijgen. Ik wou gewoon even jullie voor de gek houden. Nee, ik had hier bij dagelijkse rewards. Als je elke dag een cadeautje vrij speelt, krijg je hier na 10 dagen gewoon een zuurstok, een 200. En die kan ik nog vrij spelen. Dus dat had ik nog niet gedaan. Dus daar krijgen we sowieso 200 ervoor bij. En dan hebben we nu wel voldoende. Yo, sowieso dat wel een aantal van jullie hierin waren getrapt. Maar wat gaan we doen? Ik denk dat ik gewoon weer lekker coins ga kopen. Of zou ik skill boost gaan kopen? Ik heb... coins is wel chill. We gaan doen gewoon coins. Ik vind coins wel chill om gewoon te hebben. En met die coins kan je natuurlijk ook weer vet voor andere dingen kopen. Je kan er ook spelers eventueel mee kopen. Als ik op nu zoveel coins heb dat ik niet meer weet wat ik ermee moet doen, dan gaan we gewoon dik goede spelers kopen op de transfermarkt. Of we kopen een keer een Team of the Week pakket in de store. Je kan een pakket kopen voor 1 miljoen en 250.000 coins. Dat is misschien ook wel lachen om een keertje te doen. We moeten nog eentje kopen en dan heb ik precies 1000 punten. En dan hebben we Fries spelen erbij. Ja, nice. Oh, dan kunnen we Cody kopen. En daarna gaan we dus sparen voor Milne. Maar die kost veel meer dan Cody. Maar Cody hebben we in ieder geval alvast. Oh, wat nice. Oh, wat nice, wat nice, wat nice. Doorgaan. Dit is echt een goede speler. En die past ook perfect in mijn team, omdat hij natuurlijk bij de Premier League speelt. Dan gaat Thiago Silva eruit. Die is ook wel echt een stuk minder. En dan zetten we Cody er neer. En die wordt ook meteen geboost. En ik heb nu een 96 rated team. Wat? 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 Oh, wat heerlijk is dit. Wat heerlijk is dit. Nu moeten we natuurlijk nog wel doorstrijden. Ik wil die volgende Milner ook echt heel graag krijgen. Want dan kan ik die op het middenveld inzetten. En dan moet ik eigenlijk McGinn of zo nog upgraden. Dan moeten we nog één keertje een andere middenvelder. Van ook om rond de 90. En dan ga ik denk ik voor mijn links- en rechtsbuiten sparen. Kijken of we daar betere spelers kunnen krijgen. Maar wat een team heb ik momenteel al. Maar we kunnen in ieder geval nog eventjes die extra opdracht hier doen. Sneeuwvlok. Dan moeten we dus moeten we hier die skill game voltooien. Kost 2500 punten. Ik heb momenteel 3000. Dus ik kan hem één keer doen. En als ik hem al heb, krijg ik deze speler er ook nog bij. En dit is op zich wel een goeie. David Garcia. Gewoon als extra speler is hij best wel chill. En misschien dat ik hem ook wel links of rechts achter neer kan zetten. Raak de dozen. Veeg om te schieten en raak de dozen om ver te... Oké. We moeten dus zoveel mogelijk dozen verdienen. Die was niet goed. No. Oké, even iets harder. Ik denk dat die wel goed ging. Oké, kijk, dit lijkt er al iets meer op. Oh, als ik het niet zou halen, zou ik echt heel erg balen vinden. Even met effect via die kant. En... Oh, nog net niet. Oké, maar nu moeten we via het midden. Oké, dit is gewoon door het midden. Er is geen muurtje, dus dat moet goed komen. Het komt ook goed. Oh, gelukkig. Dik en dik en dik gehaald. Yay, we hebben nog een speler erbij. Let's go. we gaan even kijken of die eventueel in mijn team zou kunnen passen. Hij speelt in de La Liga. Ik weet niet helemaal of die in mijn team gaat passen. Maar we kunnen het wel kijken. Ja, dat is niet heel erg bevorderlijk voor mijn teamgeest. Dus ik denk dat ik hem niet echt kan gebruiken. Of stel ik zet hem hier neer. Ik denk dat dat ook niet heel bevorderlijk is voor mijn teamgeest. Ik weet het wel. Nee, inderdaad. Oké, we laten het gewoon met de spelers die ik nu daar heb staan. Maar alsnog, een 87 rated speler die ik nu extra heb, is nooit verkeerd. Die kunnen we altijd een keertje gebruiken om te verkopen. Of stel ik ga een andere opstelling spelen of zo. Dan heb je in ieder geval een goede wissel erbij. Dus dat is wel echt heel chill. Super nice dat ik die in één keer heb gehaald. Oh, wat is dit lekker. 96 rated team. Maar we gaan nu even natuurlijk de Vision Rifle spelen. Want dat kunnen we ook doen. En we hebben trouwens ook nog Sterpas rewards die we kunnen vrijspelen. Maar als ik één potje win, dan zitten we in de legendarische divisie. Oh, daar heb ik echt zin in. Ja, het is gewoon nice. Gewoon hoe hoger je komt, hoe nicer het is natuurlijk. Matchmaking helaas is niet mogelijk. Probeer het later nog eens. Oké, tegenstander gevonden. Uiteindelijk dus wel. Hij heeft 90 beoordeling. Nou, ik heb 96, dus mijn is wel iets hoger. En ik heb ook nog beter teamgeest. Dit kan ik en nu mag ik niet verliezen. Het is echt heel bizar hoe snel ik mijn team zo goed heb gekregen. Dat komt ook gewoon omdat ik bizar veel heb gespeeld. Dan krijg je dit vanzelf. Hoppatee. 1-0. F4. Oh, nee. Hij is buitenspel. Ja, ik wou net zeggen. Dat was buitenspel. Even inhouden. En de keeper is uit zijn goal, dus ik kan wel schieten, denk ik. Dat dacht ik, maar hij heeft hem alsnog. Hoekschopje. Kom op, kop die bal erin. En nice, 2-1. Oeh, ik ga nog niet super lekker of zo. Het is niet dat ik heel erg veel voorsprong heb. Terwijl dat mijn team wel echt duidelijk beter is. Maar nu pak je wel voorsprong. Op het moment dat je een paar geweldige kansen achter elkaar hebt... Nou, dan, dan, dan,
Dan gaat het zo makkelijk. En nog een geweldige kans. Ja, oké, dit komt wel goed. Ik zie jullie aan het eind van dit potje wel, want dit kan ik echt niet meer verliezen. Nou, en inderdaad hebben we dit potje ook gewonnen. 9-2, vrij makkelijk. Ja, dat kon ook gewoon niet anders. Maar dat betekent dat we in een nieuwe divisie zitten. Let's go. Je bent gepromoveerd. We zitten momenteel in de legendarische 3 divisie. Krijgen we ook nog 600 edelstenen erbij. Dus dat is ook chill. Dan hebben we momenteel behoorlijk weer wat edelstenen. En in de komende tijd spelen we nog meer dikke rewards vrij. Ja, ik wil een keertje, zeg maar, natuurlijk in de FIFA kampioen divisie komen. Gaat vroeg of laat wel gebeuren, maar daar zitten we voorlopig nog niet in. Maar dit is wel echt ziek. Zie ik dat me dit is gelukt. Maar we gaan natuurlijk nog even de sterpas rewards vrijspelen. Want hier had ik ook nog wat rewards. Niet hele grote, maar wel een paar kleine. En trouwens wat ook heel nice is, we spelen natuurlijk binnenkort. Stel ik ga de volgende sterpas ook kopen. Spelen we deze Mike Gant vrij. Die is 93 rated. Is echt een vet goede keeper. Dus, en die linkt ook met Alaba. Dus ik denk dat ik die dan ga kopen. En dan, ja, Ibrahimovic en die Vidic, dat gaat nog wel veel langer duren voordat we die kunnen vrijspelen. Maar dat zijn ook zieke spelers. Maar eerst die Mike Gant. En dat is wel een speler die we komende maand een keertje kunnen vrijspelen. Dus dat is heel nice. En wat trouwens ook nice is, Son. Die kunnen we ook nog, oh ja, die kunnen we linksbuiten neerzetten in plaats van Mbappé. Dus dat is sowieso een upgrade die we kunnen doen. Maar eerst even wat we hier hebben. Nog 220 skill boost. Dus we kunnen zo meteen even kijken of we nog een skill boost kunnen upgraden. Training XP, wat ook chill is natuurlijk. En we krijgen nog meer coins. Nog meer coins. Wat een coins heb ik momenteel. Ik heb gewoon 2,5 miljoen coins. Ik ga eens kijken hoeveel dat normaal kost. Ik heb echt sowieso meer dan 100 euro aan rewards gekregen in deze video alleen al. 100% zeker. Stel je wil coins kopen. 2,5 miljoen, dat is wat ik heb. Ben je normaal 10.000 FIFA punten voor kwijt. En om 10.000 FIFA punten te kopen, ben je gewoon 110 euro kwijt. En natuurlijk had ik al een miljoen. Maar dan alsnog, als je al die rewards erbij rekent die ik erbij heb gekregen. Skill boost en alles anders. Oh, dat is echt niet normaal. Maar we kunnen inderdaad eentje upgraden. Deze is voor mijn keeper. Ik zit alleen wel te twijfelen. Nou, voorlopig heb ik deze keeper nog wel. Voordat ik die andere keeper heb, my gun, dan ben ik wel weer een maand verder. Dus ik upgrade deze gewoon. En dan is mijn keeper weer mooie rating omhoog. Oh, 96 rated. Bizar. Mijn verdediging is echt... Mwah. Mijn middenveld alleen nog niet. En mijn links- en rechtsbuiten kunnen nog iets beter. Alhoewel is Mbappé natuurlijk ook goed. Maar dat is een speler die iedereen heeft. En ik vind het gewoon nicer om echt een paar spelers te hebben die bijna niemand heeft. En dat is toch wel echt heel nice. Maar dan was dit het alweer voor deze video. Ik ga de komende dagen natuurlijk gewoon lekker doorspelen met Voetbal Freeze. En dan probeer ik zoveel mogelijk zuurstokjes vrij te spelen. Zodat we natuurlijk sneeuwpoppen kunnen krijgen voor Milner. Want Milner moeten we natuurlijk nog krijgen. En ja, we kunnen natuurlijk ooit misschien nog deze Blanc. Als we 8000 punten in totaal uitgeven, kunnen we die ook nog claimen. Dat zou wel heel bizar zijn als me dat gaat lukken. Volgens mij als je dan elke dag alles koopt, of elke dag alle opdrachten doet, misschien dat je die dan kan halen. Ik weet niet of mij dat gaat lukken, maar ik ga sowieso mijn best doen. Zou toch ziek zijn. Maar Milner, die van 3000, die gaat sowieso wel lukken. Maar dat was dit voor deze video. Dankjewel voor het kijken. Vergeet natuurlijk niet een duimpje omhoog achter te laten als je dat nog niet hebt gedaan. Dan heb ik tot slot nog mijn ding te zeggen. En dat is natuurlijk, ik zie jullie later maar. Als je dit nou een leuke video vond, check dan even de video die hier komt te staan. Dan vind je die waarschijnlijk ook wel leuk. En abonneer natuurlijk even. Dat kan je hier dan hieronder doen. Dan blijf je op de hoogte van al mijn video's. Dat is natuurlijk net zo leuk. En ik heb ook kleding. Bouws Army kleding. Wil je het zelf kopen? Ga dan naar bouws.nl en word lid van de Bouws Army. Let's go!